Ik ben de kroegbaas. Ik ben de pachter van het dorpshuis. En sinds kort ben ik nou de brugwipper. Hij had het er maar druk mooi. Bierkenstaapje, maar als er een boot aankomt, hek de bregen hier op een dwaan. Ja, Prins, combineer het beide. Voor hen weer er een aparte bregenwipper in baat. Nou neemt Prins die taken de komende man oer. Het is een project van de provincie die het taken waarom jou onder mierskip. Soms binnen er ondernemers of dorpsbelang die zeiden dat kennen wij ook wel. Waarbij gelijk minder yield of wij dachten het gewoon beter. Dus wij zitten in de Friese gemeenschap uit je projecten sjuggen van de provincie waarvan jou denken dat kennen wij ook wel. Nou, dan ben je al welkom en dan steunen wij als provincie daarvoor iepen. Oh, Brugwachter of kroegbaas, wat ben je nou? doe maar. Kroegwachter. Kroegwachter. Ja, dat is een mooi woord. Brugbaas. Ja, kroegbaas. Een opleiding had de kroegwipper net aan. Dags werd er wel hoe er het dwaan had. Het is niet zo dat ik er nou een hele tentoonstelling van maak. De kleren die blijven gewoon aan. Maar het is wel zo dat, met luide stem die mensen wat toespreken. Zo, dat is leuk. Ja, vind ik leuk. Leuk werk. Omdat Prins Café Baat maar zijn vrouw en zoon runt, kende dus zijn nomen dan even uit. Al is het wossa dat er het drokker had als dacht. Ik schrok ervan de eerste keer. We kunnen denken, er waren er 24 boords, 24 keer op en neer die brug. Ik denk van, dat houdt er wel heel veel wat in, joh.